op 68 jaar dag Jan dat zijn intiem leven voorbij was, je trouwd met Maria al 42 jaar. Geloofde hij dat de natuurlijke driften tot het verleden behoorden, maar op een ochtend, alleen thuis, werd er iets in hem wakker, een gevoel dat hij maanden niet had ervaren. Wat er daarna gebeurde, veranderde zijn perspectief op ouder worden en seksualiteit volledig, en kostte hem bijna het leven. Als creator van meer dan 20 jaar heb ik talloze situaties meegemaakt waarin onwetendheid over seksualiteit op latere leeftijd tot echte gezondheidsrisico's leidt. Wat ik je vandaag ga vertellen, gaat niet alleen over intimiteit, maar over het beschermen van je leven, je waardigheid en je welzijn in een fase die volheid zou moeten betekenen, niet schaamte of angst. Seksualiteit heeft geen houdbaarheidsdatum. Dat is een waarheid die de moderne geneeskunde erkent, maar die onze maatschappij nog steeds als taboe behandelt. Het gevolg: duizenden mensen boven de 60 leven met twijfels, angsten en ongeschikte praktijken, die extreem gevaarlijk kunnen zijn voor hun cardiovasculaire, mentale en fysieke gezondheid. Als je ouder bent dan 60 en nog steeds intieme verlangens voelt, weet dan dat dit volkomen normaal en gezond is. Maar er zijn specifieke voorzorgsmaatregelen die je dringend moet kennen. Reageer met 1 als je klaar bent om de waarheid te horen die je leven kan redden en je kwaliteit van leven drastisch kan verbeteren. De eerste fatale fout: geloven dat dit moet stoppen na je seks. Laten we teruggaan naar het verhaal van Jan. Maandenlang onderdrukte hij zijn natuurlijke driften volledig, in de overtuiging dat het ongepast was voor een man van zijn leeftijd. Gepensioneerd voormalig ambtenaar uit Utrecht, ontwikkelde Jan een ernstige depressie en angststoornis, die nog hijzelf nog Maria konden verklaren. Dr. Sophie, zijn huisarts, deed er maanden over om de werkelijke oorzaak te ontdekken. Jan kwam bij me op het spreekuur met symptomen die puur psychologisch leken, vertelt ze: slapeloosheid, extreme prikkelbaarheid, verlies van eetlust, sociale isolatie. Pas na meerdere consulten gaf hij toe dat hij volledig opgaf met zijn seksualiteit. Wat Jan niet wist, is dat het volledig onderdrukken van seksuele impulsen bij ouderen een cascade van hormonale problemen kan veroorzaken. De testosteron die al natuurlijk afneemt met de leeftijd, daalde nog verder. Zijn cortisolspiegels schoten omhoog, wat zijn slaap, zijn humeur en zelfs zijn bloeddruk beïnvloedde. 3 maanden nadat hij zijn intimiteit opgaf, kreeg Jan zijn eerste episode van hartritmestoornissen. De connectie was geen toeval. Recente studies tonen aan dat mannen boven de 60, die regelmatig seksueel actief zijn, of het nu met een partner is of door middel van zelfkennis, 40% minder kans hebben om ernstige cardiovasculaire problemen te ontwikkelen. Jans lichaam stuurde duidelijke signalen. Gezonde seksualiteit is een fundamenteel onderdeel van actief ouder worden, maar hij interpreteerde deze signalen als problemen die genegeerd moeten worden. Als je dit verrassend vindt, wacht dan tot je hoort wat we hebben ontdekt over de tweede meest voorkomende fout. De tweede gevaarlijke fout: de nieuwe risico's voor het hartnegeren. Maria de Vries, 70 jaar, weduwe al 3 jaar, woonde alleen in een appartement in Amsterdam. Gepensioneerd Laras, had ze haar seksualiteit herontdekt, na decennia van een huwelijk zonder intimiteit. Maar wat ze niet wist, is dat na de 70 het vrouwenhart volledig anders reageert tijdens seksuele opwinding. Op een dinsdagmiddag besloot Maria om zichzelf een intiem moment te gunnen, iets wat ze de afgelopen maanden was begonnen te doen, waardoor ze zich vernieuwd en levendig voelde. Maar halverwege kreeg ze hevige pijn op de borst, gevolgd door een gevoel van flauwvallen. Gelukkig had Maria de wijsheid om direct het volk te bellen. In het ziekenhuis ontdekten de artsen dat ze een ernstige hypertensieve crisis had gehad,
Haar bloeddruk was in enkele minuten van harder naar harder tate. Wat veel mensen niet weten, legt de cardioloog die Maria behandelde uit, is dat het vrouwenhart na de menopauze, vooral na de 70, een deel van zijn vermogen verliest om zich snel aan te passen aan veranderingen in de bloeddruk tijdens seksuele opwinding. Dit is geen reden om intimiteit op te geven, maar om het bewuster en veiliger te beoefenen. Maria onderging een reeks cardiologische onderzoeken en heeft nu op 70-jarige leeftijd een actief en gezond seksleven, maar met specifieke voorzorgsmaatregelen die ze zich nooit had kunnen voorstellen. Het probleem was niet de handeling zelf, maar het gebrek aan adequaat voorbereiding. Maria wist niet dat ze haar bloeddruk regelmatig moest meten, kende de waarschuwingssignalen van haar lichaam niet en had vooral nooit met haar cardioloog gesproken over hoe ze intimiteit op een veilige manier kon behouden op haar leeftijd. Als je een vrouw bent en ouder dan 26, moet je weten dat er specifieke voorzorgsmaatregelen zijn die het verschil kunnen maken tussen een plezierige en veilige ervaring of een medisch noodgeval. En als je dacht dat alleen vrouwen deze specifieke uitdagingen ondervinden, bereid je dan voor om de derde fout te ontdekken, die bijna fataal was voor Robert, de derde kritieke fout. De veranderingen in de prostaat niet herkennen. Robert 70, pensioneerd bouwvakker uit Rotterdam, was altijd een gezonde man geweest. Hij werkte meer dan 40 jaar als handarbeider en was er trots op dat hij nooit medicijnen of doktoren nodig had gehad. Maar op 70 begon Robert veranderingen in zijn lichaam op te merken die hij liever negeerde. Maandenlang had hij last gehad van plasproblemen, maar hij schreef dat toe aan natuurlijke veroudering. Robert wist niet dat deze veranderingen masturbatie niet alleen oncomfortabel, maar potentieel gevaarlijk konden maken voor mannen met niet gediagnosticeerde prostaat. Op een zondagochtend besloot Robert zich te masturberen, iets wat hij sporadisch al decennia lang deed. Maar deze keer was het einde van de ervaring angstaanjagend. Hij zag bloed in zijn urine en voelde een intense pijn in zijn bekkengebied, die uren aanhield. Schaamtevol en bezorgd wachtte Robert 3 dagen voordat hij medische hulp zocht. Quando hij eindelijk in het ziekenhuis aankwam, ontdekten de artsen dat hij een aanzienlijk vergrote prostaat had en tekenen van een ernstige urineweginfectie. Wat Jan niet begreep, legt de uroloog die hem behandelde uit, is dat mannen boven de 70 jaar met niet gediagnosticeerde benigne prostaathyperplasie ernstige complicaties kunnen ontwikkelen tijdens seksueel. Wat Jan niet begreep, urineretentie en ernstige infecties. Het drama van Jan had gemakkelijk voorkomen kunnen worden met regelmatige preventieve onderzoeken en een open gesprek met zijn arts over de veranderingen die hij ervoor. Masturbatie op zich was niet het probleem, het was het gebrek aan kennis over de specifieke toestand van zijn lul. Tegenwoordig volgt Jan regelmatig urologie-controles en heeft hij geleerd de signalen van zijn lichaam te herkennen. Hij ontdekte dat hij met de juiste zorg en medicatie een gezond seksleven kan leiden, zelfs met zijn prostaatbeperkingen. De les van Jan is duidelijk: na de 70, vooral voor mannen, moet elke seksuele activiteit voorafgegaan worden door een adequaat urologie-intalf controle. Het negeren van prostaatkwaaltjes en doorgaan met intieme activiteiten zonder medisch advies kan leiden tot ernstige urologie-intalf. Race keer met prostaat als u een man bent en ouder dan 26 jaar, maar nog nooit een volledig prostaatonderzoek heeft gehad. Uw leven kan van deze informatie afhangen. De vierde gevaarlijke fout. De risico's van medicijnen neger Maria. 6 1 nog na medicijnen voor hoge bloeddruk, type 2.
diabetes en angst. Net als veel ouderen was ze gewend aan haar routine van ochtendpillen en had ze zich nooit afgevraagd hoe deze medicijnen zouden kunnen interageren met haar intieme leven. Maria was haar seksualiteit opnieuw aan het ontdekken, nadat ze had deelgenomen aan een steungroep voor weduwen. De andere vrouwen spraken openlijk over zelfkennis en plezier op latere leeftijd, en dit moedigde haar aan om deze dimensie van haar leven te verkennen die ze jarenlang had verwaarloosd. Maar Maria wist niet dat 3 van de 5 medicijnen die ze dagelijks nam een gevaarlijke combinatie konden vormen tijdens seksuele opwinding. Beta-blokkers voor hypertensie, gecombineerd met antidepressief en medicijnen voor diabetes, kunnen bij oudere vrouwen leiden tot een plotselinge daling van de bloeddruk tijdens een orgasme. Op een donderdagmiddag overkwam Maria iets dat haar diep schrok. Tijdens de masturbatie kreeg ze extreme dauwdeleef, gevolgd door een gevoel van flauw. Wat enkele minuten duurde, verward en bezorgd belde ze haar dochter, die haar meteen naar de eerste hulp bracht. De artsen ontdekten dat Maria een ernstige hypotensie had gehad. Haar bloeddruk was gedaald tot op 50, een gevaarlijk niveau voor iedereen, zeker voor een oudere vrouw met een hartaandoening. Wat Maria niet wist, legde de geriater die haar behandelde uit, is dat ongeveer 60% van de meerdere medicijnen nemen gevaarlijke interactie kunnen ervaren tijdens seksueel onteven. Sommige medicijnen verwijden de bloedvaten, andere beïnvloeden het hartritme, en de combinatie kan explosief zijn. De oplossing was niet om intimiteit op Maria's leven te worden, maar haar medicijnen en innamitheden aan te passen. Tegenwoordig neemt ze haar bloeddrukmedicaties en vermijdt ze seksuele activiteit in de 2 uur na het innemen van haar diabetes-medicijn. En haar arts heeft de dosering van haar antidepressiva aan haar arts heeft de dosering van haar gepast. Maria leerde dat ouder worden met een goede kwaliteit van seksleven niet betekent dat je de medicijnen die je nodig hebt moet negeren, maar wel dat je moet begrijpen hoe ze interageren met elk aspect van je leven, inclusief intimiteit. Als u meer dan 2 medicijnen per dag neemt en ouder bent dan 6, is het essentieel om met uw arts te praten over hoe deze uw seksleven kunnen beïnvloeden. Dit gesprek kan uw leven letterlijk redden, maar het meest indrukwekkende verhaal moet nog komen. Als u dacht dat medicijnen het grootste risico waren, bereid u dan voor op het geval van de 5e bijna fatale circulatieprobleem. Jan, 76 jaar gepensioneerde winkelier op Rotterdam, was altijd een actieve man. Hij liep elke dag, hield een evenwichtig dieet en was trots op zijn onafhankelijkheid. Maar Jan had een probleem ontwikkeld dat veel mannen van zijn leeftijd stilletjes meemaken: circulatieproblemen in de benen en het bekkengebied. Jarenlang merkte Jan op dat zijn benen tintelend werden als hij te lang zat, en dat hij soms vreemde tintelingen voelde, maar hij schreef dit toe aan natuurlijke vermoeidheid van ouderdom, en zocht nooit specifieke medische hulp. Jan's seksualiteit was door de jaren heen relatief actief gebleven, voornamelijk van masturbatie, aangezien zijn vrouw al 10 jaar geen seksueel interesse meer had, maar hij begon te merken dat hij meer tijd en moeite nodig had om een orgasme te bereiken, iets wat hij ook toeschreef aan normale veroudering. Op een zaterdagochtend werd Jan wakker met seksuele verlangens en besloot hij te masturberen. Maar tijdens het proces, dat veel langer duurde dan gewoonlijk, kreeg hij hevige pijn in zijn linkerkuit, gevolgd door een gevoelloosheid die zich over zijn hele been verspreidde. Toen hij probeerde op te staan,
merkte Jan dat hij zijn gewicht niet op zijn linkerbeen kon dragen. De pijn was ondraaglijk, en hij moest zijn vrouw om hulp vragen om naar het ziekenhuis te gaan. Op de eerste hulp ontdekten de artsen iets alarmerends. Jan had een diepe veneuze trombose gehad, een ernstige bloedstolsel in zijn linkerbeen. Medisch onderzoek onthulde dat hij ernstige circulatieproblemen had, die jarenlang onopgemerkt waren gebleven. Wat Jan is overkomen, komt vaker voor dan we denken, legt de fyseur die hem behandelde oudere mannen met niet gediagnosticeerde tegen problemen kunnen bloedstolsel ontwikkelen tijdens activiteiten die langdurige inspanning of veranderingen van positie veroorzaken, waaronder masturbatie. Jan ziet wel bijzonder gevaarlijk, omdat het stolsel zich kon verplaatsen en een longembolie kon veroorzaken, een potentieel fatale aandoening. Hij moest 6 maanden lang worden behandeld met anticoagulantie en zijn levensstijl radicaal veranderd. Tegenwoordig volgt Jan regelmatige controles, draait hij stemco's en heeft hij specifieke technieken geleerd om zijn seksleven actief te houden, zonder zijn circulatie in gevaar te brengen. Hij ontdekte dat opwarmingsoefeningen voor seksuele activiteit en verkoopte veranderingen van positie ernstige complicaties kunnen voorkomen. Het verhaal van Jan leert ons een belangrijke les: circulatieproblemen komen extreem voor na je septie, maar worden zelden gediagnosticeerd tot ze noodgeval veroorzaken. Tintelingen in de benen, verkropte gevoelloosheid, overmatige vermoeidheid in de onderste ledematen zijn geen normale tekenen van veroudering. Het zijn waarschuwingssignalen die medisch onderzoek vereisen. Als je ouder dan 70 bent en circulatieproblemen ervan is het essentieel om een vaderonderzoek te ondergaan voordat je activiteiten uitvoert die langdurige fysieke inspanning vereisen, inclusief seksuele activiteit. Op dit punt wil ik een belangrijke pauze inlassen in ons gesprek. Als je tot hier bent gekomen, betekent dit dat je echt toegewijd bent aan je gezondheid en wel. De verhalen die ik deel zijn echt gebaseerd op gedocumenteerde klinische gevallen en kunnen het verschil maken tussen een vol en veilig leven op ernstige medische noodgevallen. Daarom vraag ik je al, deze content nuttig voor je is, je te abonneren op ons kanaal en het belletje voor meldingen aan te zetten. Het produceren van kwalitatieve medische content, gebaseerd op wetenschap en toegankelijke taal, vereist veel tijd voor onderzoek en toewijding. Door je te abonneren, zorg je er niet alleen voor dat je up-to-date informatie over gezondheid op latere leeftijd ontvangt, maar help je ons ook om dit soort essentiële content te blijven produceren. Bovendien zullen veel van de vragen die je hebt in de volgende video's worden beantwoord. Klik dus nu op de abonneerknop, zet meldingen aan en laten we dit belangrijke gesprek over je gezondheid en kwaliteit van leven voortzetten. De 6e verwoestende fout. De tekenen van vroege dementie niet herkennen. Helena, 70 jaar gepensioneerde hoogleraar in Utrecht, was altijd een scherpzinnige en onafhankelijke vrouw. Promovend in de letteren had ze zelfs na haar pensionering een actieve intellectuele routine gehandhaafd door te lezen, te schrijven en corresponderen te voeren met collega's over de hele wereld. De afgelopen 2 jaar had Helena haar seksualiteit op een manier herontdekt die haar verrast. Weduwe sinds 5 jaar begon ze haar intimiteit te verkennen met een vrijheid die ze tijdens haar 40-jarige huwelijk nooit had ervaren. Maar Helena
begon subtiele veranderingen in haar gedrag op te merken, die haar zorgen baarden. Soms masturbeerde ze meerdere keren per dag, met een dwangmatigheid die ze niet kon beheersen. Op andere momenten vergat ze volledig zich aan te kleden na het doog. Opleed ze de gordijnen open tijdens intieme momenten. Deze gedragsveranderingen waren zo subtiel dat Helena ze toeschreef aan een nieuwe vrijheid in haar leven. Wat Helena niet wist, is dat plotselinge veranderingen in seksueel gedrag een van de eerste tekenen van frontotemporale dementie kunnen zijn. Een specifiek type dementie dan eerst de hersengebieden aantasten die verantwoordelijk zijn voor impulscontrole en sociaal gedrag. De situatie liep uit de hand toen Helena's dochter al haar onverwacht kwam bezoeken en haar in een compromitterende situatie aantrof. Helena had de voordeur open laten staan, liep zonder kleren in de woonkamer, opentoonde geen enkele symptoom over de situatie. Anna zocht onmiddellijk medische hulp, bezorgd dat haar moeder een psychiatrisch probleem ontwikkelde. Het neurologisch onderzoek onthulde iets onverwacht. Helena bevond zich in de beginfase van frontotemporale dementie. Into die specifiek de hersengebieden aantast die bevoegd te zijn voor sociale en seksueel controle. Legt de neuroloog die Helena zoekte. Helena bewies dat plotselinge te voet niet het hoort. Dus niet gauw vroege tekenen van frontotemporale dementie kunnen zijn, vooral bij mensen boven de 7. Deze vorm van dementie is bijzonder vreed, omdat de begingeheugen bewaart, terwijl de gedragscontrole verslechtert. Helena herkende nog steeds alle mensen, herinnerde zich haar verleden perfect, maar had het vermogen verloren om haar seksueel impulsen op de juiste manier te reguleren. De vroege diagnose was cruciaal voor Helena, met specifieke medicatie en neurologische begeleiding slaagde ze erin een deel van de controle over haar impulsen terug te winnen. Belangrijker nog, Anna kon begrijpen dat de veranderingen van haar moeder geen bewuste keuzes waren, maar symptomen van een behandelbaar medische Helena woont nu in een gespecialiseerd woonhuis, waar ze waardig en veilig leven kan leiden met professionals die tijd zijn om met respect te merken van haar aandoening om te gaan. De les van Helena's verhaal is cruciaal. Plotselinge veranderingen in seksueel gedrag na de sevatie op dit nu een drastische toename van de libido, verlies van sociaal remming op onpunto. De seksueel gedrag mogen nooit worden afgedaan als excentriciteiten van de leeftijd. Ze kunnen vroege tekenen zijn van neurologische als jij of iemand die je kent significant de sebatie is het essentieel om gespecialiseerde neuroloog te zoeken. Leed seksueel bevrijding lijkt te zijn, kan in werkelijkheid en belangrijk meeden de zevende christieke voet. De dus mogen de behandeling was succesvol geweest en Marcus was kankervrij, maar hij volgde wel nog hormoontherapie om gechiebisse te voorkomen. Jarenlang had Marcus
dit zijn 6 leven voorbij was, in kleine prijs te betalen voor de genezing van kanker. Maar onlangs was hij weer seksueel impulsen van. Dit zijn oncoloog had gemeld dat sommige mannen de hormoontherapie voors. Wow. This. Nee, dit zijn niet was. Inter. De che. De chipon. Behandeling niet uitgelegd. Op een middag besloot Marcus zich voor het eerst in jaren te masturberen. Maar wat de moment van haar ontdekking had moeten zijn, verontdekking had moeten zijn, verwonder, dit in een medisch noodgeval, tijdens het verhoog. De J. In het ziekenhuis ontdekten de artsen dat Marcus een ernstige hartritmestoornis had gehad. Zijn hart was opgezoten tot meer dan dit slag per minuut en daarna abrupt gedaald tot minder dan het onderzoek toonde en dat Meneer Marcus niet wist, legt de cardioloog die hem behandelde uit, is dat mannen die hormoonsuppressietherapie ondergaan voor prostaatkanker een aandoening kunnen ontwikkelen die gevoelig hartsyndroom wordt genoemd, waarbij plotselinge bloeddrukschommelingen of opwinding ernstige hartritmestoornissen kunnen veroorzaken. Deze aandoening treft ongeveer 30% van de mannen boven de 70 jaar die een langdurige hormoontherapie voor prostaatkanker ondergaan. Het probleem is dat veel oncologen zich richten op de kankergerelateerde aspecten van de behandeling, maar de specifieke cardiovasculair risico's gerelateerd aan seksuele activiteit niet voor te spreken. Marcus had een tijdelijke pacemaker nodig en aanzienlijke aanpassingen aan zijn hormoonmedicatie. Belangrijker nog, hij leerde dat mannen in zijn situatie seksueel actief kunnen blijven, maar specifieke hartbevolking en soms preventieve medicatie nodig hebben voor seksuele activiteit. Tegenwoordig gebruikt Marcus een draagbaar gebruiker tijdens seksuele activiteiten en neemt hij preventief beta-blokkers wanneer hij intieme momenten plant. Hij ontdekte dat hij met de juiste zorg een bevredigende seksuele leven kan leiden, zelfs met zijn hormoonal en hartgerelateerde beperkingen. Het verhaal van Marcus illustreert een cruciaal punt. Hormoonbehandeling is die voor kanker, Submissief wortelijk besproken moeten worden tussen patiënt, oncologist en cardioloog. Seksuele activiteit hoeft niet te worden uitgesloten, maar moet worden aangepast aan de nieuwe lichamelijke conditie. Als u een man bent, ouder dan 70 jaar bent, en een hormoon
deze fatale fout, problemen met evenwicht en mobiliteit. Ignoren. Connie 70 jaar gepensioneerde huisvrouw uit Amsterdam had de afgelopen jaren evenwichtsproblemen ontwikkeld, iets wat ze toeschreef aan natuurlijke sleetagen van de botten. Ze gebruikte een wandelstok voor langere afstanden, maar thuis bewoog ze zich wijzigd, leunend op de meubels. Connie was 50 jaar getrouwd geweest met Jan die 2 jaar geleden overleed. De afgelopen maanden was ze haar seksualiteit opnieuw aan het iets wat haar een levend gevoel gaf en haar verbond met gelukkige herinneringen uit het verleden. Maar Connie had niet overwogen hoe haar evenwichtsprobleem de trouw, de veiligheid tijdens intiem momenten zouden kunnen beïnvloeden. Op een zondag besloot Connie zich te masturberen onder de douche, in plek die ze altijd had vanwege de privacy en de gemakkelijke reiniging. Maar tijdens het proces voor de Ottawa, een dolle. Connie was enkele minuten bewusteloos, en toen ze wakker werd, was ze verward en bloedde ze uit haar. Gelukkig had haar buurvrouw een sleutel voor haar huis en bezorgd, omdat ze haar in de balkon zag. Zoals gewoonlijk besloot ze te kijken of alles wel. In het ziekenhuis ontdekten de artsen dat Connie interceptet ze wou. Nog zorgwekkender was dat de onderzoeken dat ze ernstige wat Connie niet deed. De val van Connie in de douche had fataal kunnen zijn. Mensen boven de 70 jaar. Na haar herstel werkte Connie samen met een fysiotherapeut gespecialiseerd in geriatrie, om veilige strategieën te ontwikkelen, om haar seksueel actieve leven te behouden. Ze leerde masturbatietechnieken die veilig in bed kunnen worden uitgevoerd, met voldoende ondersteuning en altijd met veiligheidshulpmiddelen binnen handbereik. Connie installeerde ook beugels in de hele badkamer, kocht een anti-slip douchestoel en waarschuwt altijd haar buurvrouw wanneer ze van plan is langer te deugen. Deze eenvoudige aanpassingen transformeerden haar huis in een veilige omgeving waar ze haar intimiteit zonder risico's kan behouden. De ervaring van Connie leert ons dat seksualiteit op latere leeftijd niet alleen een kwestie van seksuele gezondheid is, maar ook van fysieke veiligheid. Evenwichtsproblemen, osteoporose, spierzwakte of mobiliteitsbeperkingen moeten worden overwogen bij het plannen van elke fysieke activiteit.
inclusief seksuele activiteit, als u ouder dan 70 jaar bent, en evenwichtsproos of mobiliteitsproblemen heeft, is het essentieel om uw seksleven aan te passen aan uw fysieke beperkingen. In gesprek met een gespecialiseerde fysiotherapeut kan u helpen veilige en bevredigende strategieën te ontwikkelen. De negende gevaarlijke fout, signalering van seksuele depressie niet herkennen. Joep Aster 3 jaar gepensioneerd postbode uit Groningen. Was 4 jaar geleden zijn vrouw verloren na 15 jaar huwelijk. Gedurende de eerste 2 jaar van zijn weduwschap had Joep een volledig verlies van seksuele interesse ervaren, iets wat hij normaal vond gezien de rouw. Maar in het 3e jaar begon Joep intense en frequente seksuele impulsen te voelen, veel intenser dan hij in decennia had ervaren. Aanvankelijk was hij blij met deze vernieuwing, interpreterend als een teken dat hij emotioneel herstellende was van het verlies van zijn vrouw. Joep begon zich dagelijks te masturberen, soms meerdere keren per dag, met een dwangmatigheid die hij zelf als excessief erkende. Maar in plaats van zich tevreden of ontspannen te voelen na deze ervaring, voelde hij zich angstiger, schuldig en depressief. De situatie bereikte een punt waarop Joep het grootste deel van de dag aan seks dacht, masturbatiemomenten plande en zich niet in staat voelde zich op andere activiteiten te concentreren. Hij was zijn interesse verloren om uit huis te gaan, met vrienden te praten of deel te nemen aan de sociale activiteiten die hij vroeger waardeerde. Bezorgd over zijn eigen gedrag, zocht Joep hulp bij een psycholoog gespecialiseerd in de evaluatie onthulde iets onverwachts. Joep leed aan een gemaskeerde depressie met symptomen van compulsieve hyperseksualiteit. Wat Joep ervoor is gewoner dan we denken, legt de psycholoog die hem begeleidt uit. Sommige ouderen ontwikkelen compulsief seksueel gedrag als een manier om te gaan met depressie, angst of niet verwerkt verdriet. Seksuele activiteit wordt een emotionele vlucht, maar biedt geen echte verlichting. Deze aandoening is bijzonder gevaarlijk, omdat het kan leiden tot risicovol gedrag, sociale isolatie en verslechtering van de geestelijke gezondheid. Joep gebruikte masturbatie als een druk en manier om tijdelijk te ontsnappen aan pijnlijke gevoelens, maar het loste de onderliggende probleem niet op. De behandeling van Joep omvatte specifieke psychotherapie voor rouw en depressie, naast aanpassingen in zijn dagelijkse routine. Hij leerde gezonde copingmechanismen om te gaan met eenzaamheid en herontdekte activiteiten die hem echt welzijn gaven. Vandaag de dag leidt Joep een evenwichtig en gezond seksleven. Hij begreep dat seksualiteit op latere leeftijd een bron van plezier en welzijn moet zijn, geen dwang of vlucht uit emotionele problemen. Hij raakte ook weer verbonden met vrienden, begon weer te wandelen en vond zingeving in vrijwilligerswerk. Het verhaal van Joep waarschuwt ons voor een vaak over het hoofd gezien aspect, plotselinge veranderingen in seksueel gedrag, zowel in toename als een drastische afname van Joep. Intekeningen zijn van geestelijke gezondheidsproblemen die professionele aandacht vereisen. Als u of iemand die u kent significante veranderingen in seksuele terraren, vooral als dit gepaard gaat met schuldgevoel, angst of sociale isolatie, is het belangrijk om gespecialiseerde psychologische hulp te zoeken. In gezonde seksualiteit op latere leeftijd moet een bron van welzijn zijn, geen van lijden, mythes, vooroordelen of gebrek aan informatie.
Je niet beroven van zo'n belangrijke dimensie van het menselijk leven. Zoek professioneel hulp, praat met je arts als je aan de behoeften van je lichaam. Maar geef nooit de moed op om te veel te leven. Je seksleven op latere leeftijd kan niet alleen veilig zijn, maar ook rijker en bevredigend dan in welke andere. Met volwassenheid, ervaring en de juiste zorg kun je aspecten van intimiteit ontdekken die je nooit eerder hebt gekend. Dank u wel voor uw aandacht voor dit belangrijke gesprek. Abonneer u op het kanaal voor meer content over gezondheid op latere leeftijd. Deel dit met mensen die deze informatie nodig hebben en onthoud. Kwaliteitvol ouder worden is uw recht en dat omvat alles, gezonde en bevredigende seksualiteit. Tot onze volgende ontmoeting. Pas goed op uzelf en wees uw gezondheid en uw geluk zijn prioriteit die al uw zorg en aandacht verdienen.